Van Joortouw is het alle weken in Leeuw het keepsnijn. Maar lang net alle winkels binnen Iepen Joort. Vooral de lietsere zaken houden de dwarren dicht. Nou, mijn inschatting is dat als de winkelier, de eigenaar zelf in de winkel zou moeten staan, dan is het moeilijk om personeel in te huren. Personeel op zondag is natuurlijk ook even wat duurder. En een ondernemer heeft ook zijn rustdag nodig en wil ook graag sociale contacten onderhouden met zijn gezin, met de familie en met vrienden. Ja, dat doe je niet op een doordeweekse dag waar iedereen aan het werk is. Dus dat is een dilemma waar je eigenlijk voor staat. Echt heel druk is het Joort net in de Leeuwter binnenstad. Ik vind het een zinloze actie. Waarom? Überhaupt de koopzondagen. Zo vaak. Waarom? Omdat dan daardoor de weken zo stil worden. Nou, ik vind het wel makkelijk. Ik ga druk leven, dus, en dan is het nou even lekker ontspannen winkelen, vind ik. Leuk, maar het hoeft voor mij niet beslist. Ik kan me ook voorstellen dat er vooral kleine ondernemers zijn die dag liever dicht zouden willen blijven. Het lijkt erop dat dit het beeld wezen zal op een grutpad van de toekomstige keepsnijn in de Frieske Haatstad. De lietsere winkels zullen alleen nog de laatste snijn van de mannen iepen wezen. De Verskate Leeuwter Winkeliersvereniging zou hier morgen oerlis hoor. Nou ja, zondag is toch een speciale dag, dus zelf zit ik er wel aan te denken om daar op het moment dat wij op de zondag open zijn, de laatste zondag van de maand, om daar wat meer omheen te bouwen met muziek, misschien met evenementen. En zo denken we er veel over.